staan hier op de jaarbeurs Utrecht op de Big Data Expo, waar ik spreek met Jelte Eshuis, Sales Director Benelux bij Snowflake. Welkom Jelte. Ja, dankjewel. Vertel, waarom heeft Snowflake een cloud-gebaseerd data warehouse ontworpen? Er waren een tweetal toparchitecten bij een Amerikaanse database leverancier, terug in 2012, die de opdracht kregen om de cloud te onderzoeken. Zij waren enorm enthousiast over de mogelijkheden van de cloud, met name op het gebied van schaalbaarheid, op het gebied van veiligheid, op het gebied van performance en het pay for what you use aspect. En zij kregen niet de mogelijkheid om daar verder mee te kunnen binnen hun toenmalige werkgever en hebben toen besloten om Snowflake op te richten. Ze hebben 3 jaar vanaf scratch het product ontwikkeld. Dus met al die voordelen van de cloud in acht nemende. En hebben op een gegeven moment in 2015 de manager die verantwoordelijk was voor Azure en SQL van Microsoft, Bob Muclia, als CEO aangetrokken om het bedrijf verder vorm te geven. En vanaf dat moment is de organisatie zeer snel gegroeid. En staan we nu vandaag op de Big Data Expo voor de tweede keer. En zien we dat er enorm veel interesse in onze service is. Nou, kun je iets vertellen over Snowflake op de Nederlandse markt? Hoe pakken jullie dat aan? Ja, wij zijn 1 juni jongstleden begonnen op de Nederlandse markt. Ze zijn een relatief jong bedrijf. We zijn in 2012 opgericht door die twee top engineers. In 2015 is het product general available geworden. Vanaf toen is het snel gegaan, dus we hebben inmiddels wereldwijd 1600 klanten. We hebben afgelopen januari van dit jaar de unicorn status bereikt. Dat betekent dat wij een waardering hebben van op dit moment 1,5 miljard. En dat staat ons toe om internationale expansie te realiseren. In maart afgelopen jaar heeft de organisatie de overstap gemaakt naar het Europese land. Dus er is een kantoor geopend in Londen. En in juni is het Amsterdam kantoor geopend. Waar we wederom verwachten snel te zullen groeien. Wat maakt Snowflake anders in de markt? Snowflake is volledig cloud-based. Wij kunnen al uw data aan, zeggen wij tegen onze klanten. Dat betekent zowel gestructureerde data als semi-structured data. Dus veel data warehouse providers die momenteel op de markt actief zijn, komen uit het tijdperk van voor het internet en van voor het mobile data tijdperk. Wij zien momenteel dat 80% van de groei van data komt echter, wordt gerealiseerd door internet en door mobile devices. Onze oplossing is volledig van scratch af aan ontwikkeld. Kan zowel dus die gestructureerde als semi-structured data aan. De onderliggende infrastructuur is het data warehouse van AWS of van Azure. Dat betekent dat er feitelijk geen restricties zijn op de schaalbaarheid. Dus het schaalt enorm. En we bieden een hele goede performance. Omdat, en dat is dan wat meer een technische discussie, maar omdat we een separation van compute en storage hebben. Dus al uw data, al uw users. Al uw users betekent dat we een enorme hoeveelheid concurrent users op ons data warehouse kunnen hebben. En dat maakt ons echt uniek. We hebben een organisatie in Duitsland die heeft 3000 concurrent users die het systeem bevragen zonder dat het enige performanceverlies leidt. Daarnaast is onze offering volledig SQL-based. En dat is toch een taal die waar veel organisaties bekend mee zijn. En misschien wel het meest unieke is dat bij ons betaal je enkel voor je gebruik. Jullie werken veel met partners samen. Een club als MicroStrategy, Wearscape, Tableau. Wat is jullie strategie daarin? Onze strategie is dat we zeer open zijn. Dus wij werken inderdaad met veel partners samen. Op deze beurs is denk ik een kwart van de partijen die hier met een stand staan, is partner van ons. Die partners vinden het prettig om met ons samen te werken,
omdat wij onze service ja, direct beschikbaar is. Dus dat betekent niet dat ze hoeven te wachten voordat een platform of infrastructuur gedeployed is. En daarnaast vinden ze het prettig om met ons samen te werken, omdat wij een zeer hoge performance garanderen. En op het moment dat een eindklant van onze partner te maken krijgt met problemen die feitelijk niks met hun oplossing te maken heeft, met de onderliggende infrastructuur, verwijzen die organisatie graag naar ons toe, omdat wij daarmee hen ook helpen. Duidelijk, dankjewel. Graag gedaan.